Ja, nog 183 dagen. Weet je eigenlijk precies welke dag je in actie komt? Ja, 2 augustus, donderdag. Weet je ook nog hoe laat? Ja? Nou ja, dat is afhankelijk van de loting en wat voor tijd ze daarvoor nemen. En voor jou is dan die Olympische Spelen gecomprimeerd tot 1 dag, geloof ik? Ja, ja, het gaat allemaal op 1 dag plaatsvinden. Dus waarschijnlijk 5 wedstrijden. En het gaat wel heel snel. Dus je moet 5 tegenstanders verslaan, ja, dan heb je dan heb ik een Olympische gouden medaille. Kun je even laten zien hoe die gouden medaille eruit ziet? Nou ja, dan laat ik hem medaille dus zeg het maar. Klein plaagrijtje. Oké. Ja. Ja. Want dit was de bronzen medaille die je in Beijing hebt gewonnen, hè? Ja. Ja. Daar ga je het niet nog een keer voor doen, toch? Ja, nou ja, het was een aparte dag toen klaar. Ja, ik ben nog steeds... Is het echt brons? Dan mag je wel oppassen voor diefstal, hè? Ja, tegenwoordig wel, ja. Voor ze het weet maken ze er een Simon Carmichelt van. Henk, waarom ga jij dit keer goud winnen? Nou, omdat ik de beste ben. Vind ik een goede tekst. Laten we even kijken hoe het eruit ziet als je goed presteert. Nee, dit is niet goed. Ja! Hoppa! Naar het been. Pakken, Goed. pakken, tillen. Gaat hij hem Dit is tillen? wat hij doet. Ja! Ippon, fantastisch. Fantastisch. Henk Grol. Ongelooflijk, wat maakt deze jongen een indruk dit toernooi. Hier op de commentaarposities wordt geapplaudiseerd door collega's. Want dit zien we graag. Dit is schitterend judo. Het begon even een beetje verkeerd. We gaan hem zo nog een keer even zien. En dan moet je even uitleggen waar wij nou eigenlijk op moeten letten. Want het is in no time klaar. Nou ja, nu is het heel makkelijk lijkt me. Hij komt plat op zijn rug en dan is Judo klaar. Dan is het een Ippon en dan stopt de wedstrijd en dan heb ik gewonnen. Ja, maar hij komt niet zomaar plat op zijn rug. Daar heb jij iets voor gedaan. Ja, nou ja, ik til hem nu op en hij komt met 2 schouders en plat op zijn rug en dan is het klaar. Dus daar ga je natuurlijk als judoka voor. Dat is het ultieme score. En dan eindigt de wedstrijd en dan heb je gewonnen. Kijk, we zien hem nog 1 keer. Ja. Ik ga naar het been, ik til hem. Nu mag deze actie niet eens meer. Dan hebben ze weer nieuwe regels verzonnen. Haps, en daar ligt hij. En daar ligt hij. En dit moment heb ik gekozen omdat ik hier dacht dat ik hier nog Olympisch kampioen geworden. Dus van de kwartfinale. En ik was die dag heel goed. Ik had een zware loting. Ik begon tegen de wereldkampioen. En dat ging eigenlijk allemaal heel makkelijk. Die hele dag liep eigenlijk heel glad. Ik heb totaal geen probleem gehad tot de halve finale. Ik kom in de halve finale ook Vasari voor. Dat is bijna een Ippon. Nou, als je die score terugzien, dan... Dat zou 9 van 10 keer een Ippon zijn geweest, dan had ik in de Olympische finale gestaan. Maar dat gebeurde niet. Ik ging daarna weer in de aanval, weer in de aanval. En vervolgens werd ik overgenomen en verloor ik die wedstrijd. En verloor ik een Olympische finale en eventueel Olympisch goud. Ja. Daar knakte het enorm. Maar dit is wel een moment waar hier voelde ik me zo machtig en zo goed. En ja, die flow waar ik toen in zat, dat wil ik natuurlijk weer gaan... Maar Henk, als je nou kijkt naar judo, dan zie je dat jullie eigenlijk vaak heel weinig bewegen. Dat lijkt zo. Ja, het was veel zeker. kracht. Maar je hangt aan elkaar. Ik zie jullie wel ontzettend zweten in de tussentijd. Ja. Nou, ik zeg, je bent uitgenodigd om een keer mee te doen. Ja, meedoen. Nee, maar vertel eens even, wat is het? Want je houdt elkaar vast. Ja, en dat pak is natuurlijk heel dik. Dus dat is gemaakt om elkaar goed vast te pakken. Ja. En je gaat gewoon maximaal kracht zetten. En ga je maar eens met iemand stoeien. Ja. Doe dat maar eens 20 seconden. Dan zal je merken dat je hartslag gigantisch gaat oplopen. Tot? Nou ja, in iedere wedstrijd kan het makkelijk tot 190 of zo, tot je maximale hartslag. Soms gaat het niet zoals je dat wil. En daardoor kom je in een probleem en dan ga je druk maken. En dan gaat je hartslag stijgen. En dan kan je jezelf gigantisch opblazen en dan wordt het één grote sprint. Maar als je zo tegenover elkaar staat, ben je dan bezig om ergens in dat lichaam van de tegenpartij, de tegenstander bedoel ik, iets te voelen waardoor je denkt, daar zit een zwakte, nu pak ik hem hier of nu pak ik hem daar? Is dat wat je voelt? Ja, zeker. Mijn stijl is eigenlijk om iemand zo onder druk te zetten dat hij fouten gaat maken. Dus ik ga zoveel fysiek geweld gebruiken. Ik ga hem drukken, duwen, proberen hem een beetje misschien de rand van de mat te pakken. Hij mag niet buiten stappen, dan krijg je straffen. En daardoor dan wil hij daar weg en dan gaat hij fouten maken. En sommige tegenstanders weet je, dan moet ik een paar minuten lang wachten. En dan moet ik hem een beetje moe maken. En dan op een gegeven moment dan gaat hij minder reageren. En dan komen er voor mij kansen om hem te werpen. En is dat het koppie of is dat het lijf wat het eigenlijk doet in dat opzicht? Als je in de flow zit, dan denk je niet meer na. Als je er niet in zit, dan moet je soms erover nadenken. Maar als je een onderscheid moet maken tussen techniek van het judoën en de kracht die je ervoor nodig hebt, wat is de belangrijkste factor daarvan? Het is een combinatie. Want vroeger, kijk, het is heel makkelijk. Soms zeggen tegen een kindje van, judo is tegen je vader. Nee man, die is veel te sterk. Ja. Dus dat gaat ook niet. Kijk, kracht speelt wel een hele belangrijke rol. Want als ik iemand bijvoorbeeld goed vastpak en ik schakel zijn hand uit, kan hij niet meer judo. En dat heeft wel met fysiek te maken. Het heeft ook met techniek te maken, maar ook met fysiek. Het is een combinatie die beide
aanwezig moet zijn. Je traint hard. Ja, sorry. Speelt die mentale oorlogvoering. Als je bokswedstrijden kijkt, dan zie je boxers altijd heel erg gemeen naar elkaar kijken. Werkt dat judo ook zo? Ja, want die staat van tevoren klaar voor je de mat op gaat. En dan kijk je elkaar, dan ruik je elkaar, dan kijk je elkaar in de ogen. Hoe werkt dat dan als je daar staat? Want op tv denk je, het is een beetje spel en ze kennen die trucs. Maar heeft het echt impact? Word je er ook door geraakt? Ik heb daar persoonlijk niet van last van. Maar ik zie mijn tegenstanders wegkwijnen. Die zie ik gewoon helemaal die raken zo gespannen. En als je te veel spanning in je lijf hebt, dan verzuur je heel snel. Ja. En dan krijg je weer dat je hartslag heel hard gaat oplopen. Ja, dan blaas je jezelf op. Want als je hartslag gewoon te hoog komt en je kan daar niet meer van herstellen, dan kan je niet meer judo. Maar maak je er gebruik van in die zin dat je zo op een bepaalde manier intimiderend aankijkt? Ja, ik probeer het wel natuurlijk. Ja? Ik ben altijd heel rustig. Oefen je voor de spiegel op een intimiderende manier? Zo niet. Maar ik sta altijd heel relaxed en probeer dat ook uit te stralen. Dat ik helemaal geen angst heb. Dat heb ik eigenlijk niet. En ik probeer zo rustig mogelijk daarmee om te gaan. Dan zie ik me tegen zichzelf in zijn gezicht slaan. En zijn coach nog naar hem schreeuwen. En een tikken voor zijn hoofd. En sommige van die Russen hebben zo'n speciaal drankje waar ze dan naar ruiken. Dan staan ze helemaal zo. Dus ik probeer altijd... Dat heet wodka, of niet? Nou, volgens mij is het iets anders. Maar ik probeer zo rustig mogelijk daarmee om te gaan. Want ik weet gewoon, als de spanning te groot wordt, dan gaat het gewoon ten koste van je judo-vermogen en van je conditionele... Laten we even over die conditie hebben, want we hebben beelden van hoe jij traint. En dan gaan we naar kijken, dat is tamelijk indrukwekkend. Ja, beelden van Holland Sport. Ja! Overdrijf je niet een beetje hier? Nou, dit hoort er een beetje bij. Sorry. Wat is hier de bedoeling? Het is een bedoeling om een judo-wedstrijd te simuleren. Wij doen hier een circuit waarbij we de benen, eigenlijk het totale lichaam door elkaar heen trainen. Daardoor ontstaat er een bloedpomp in je hele lichaam. Dus je doet eigenlijk een borstoefening en je beenoefening. En daardoor gaat je bloed van je been naar je borst. En je lichaam kan het eigenlijk niet zo snel doen, omdat je van oefening in oefening loopt. Want je doet dit achter elkaar? Ja, we doen het 6 minuten lang. Dus het laatste wat we doen voor wedstrijden. En het lijkt eigenlijk op judo-wedstrijd. Want je raakt zo verzuurd en verkrampt. En je moet blijven nadenken, want ik moet die herhalingen blijven maken. Ik moet de oefening goed uitvoeren. En ik moet ervoor doorlopen naar de volgende oefening. En dat is 6 minuten lang. Dus heel vaak na 3 minuten. Dan weet ik niet meer waar ik ben. Dan moet mijn krachttrainer zeggen van Henk, je moet naar de leg press. Of Henk, je moet naar de bankdruk. Of Henk, je moet optrekken. Ik noem maar wat. Omdat ik dan niet meer weet waar ik ben. Dan ben ik gewoon oefeningen vergeten. En dan weet ik niet meer waar ik ben. En dan denk ik van, die 6 minuten is toch al lang om bijna. Dan is het maar 3 minuten bij wijze van spreken. Dus je hebt geen benul van tijd ook meer? Op een gegeven moment ga je het verliezen. Heb je dat in de wedstrijd ook? Dat je geen idee meer hebt hoe lang je bezig bent? Nou, er zit een klok en dan, als je heel moe wordt, dan kan je dat heel goed. Dat kan je dan nog wel zien, ja? Laten we het even... Jij bent in de categorie tot 100 kilo. Ja. Maar als je dan 103, 104 kilo bent, dan mag je niet meedoen, hè, geloof ik? Nee, ik moet 100,00 zijn, 's ochtends bij de weging. Dan worden meestal een uurtje of 7 gewogen. En ik hoef niet extreem af te vallen, ik moet op mijn gewicht letten. Maar ik moet meestal een kilootje of 2, 3 lichter worden. En dan eet ik wat minder en dan val ik af. Maar er zijn ook mensen die vallen 4, 5 kilo in een paar dagen af. Zelfs nog wel een dag van tevoren. En die gaan dan in bad. Een ander gaat lopen. In bad? Ja, vroeger was het... Ik heb hiervoor een gewicht lager gejudo'd. En dan moet je ook heel veel kilo's afvallen. Ja, dan ga je in bad liggen en dan doe je het bad eigenlijk zo heet mogelijk aan tot je er nog in kan liggen. En vervolgens ga je liggen stil mogelijk en laat je de warme kraan lopen. En dan blijf je stil mogelijk liggen. En wat gebeurt er dan? Dan krimp je? Dan ga je ontzettend zweten. Ja. En dan val je echt in een half uur, kan je echt heel wat kilo's afvallen. Maar dat is ook een wedstrijd. Dat is toch een alternatief voor Sonja Bakker eigenlijk. Ja. Ja. Maar is het niet zo dat je dan, ik lijkt me, als je zoveel liter, want dan verlies je liters vocht, toch? Ja, dat is toch heel slecht voor je? Ja, maar als het kort is, dan kan je het onwijs snel aandrinken. En dan heb je er niet zoveel last van. Maar dus je gaat die 3 kilo zweet je eraf, je gaat op de weegschaal staan en je gaat meteen 3 kilo erbij drinken. Ja, je ziet mensen bij een weging weglopen met liters water en dat zie je zo naar binnen. Vroeger gingen mensen aan het infuus, maar dat mag niet meer. Ja. Goed, nu een belangrijk punt. We hadden het er net in het begin van het gesprek al even over. Namelijk dat je soms, als je al bijna gewonnen bent, staat voor... dat je dan toch weer opnieuw in de aanval gaat... waarbij je risico's loopt. Waarbij je de vorige keer bijvoorbeeld in plaats van goud brons hebt. Wat is dat in jou? Waardoor je... Aanvalsdrang, de wil om te winnen. En gewoon doorgaan tot het einde. Alleen daar moest ik gewoon volwassener worden. En dat is het laatste jaar wel aardig een goede kant op gegaan. En dat heeft mij gewoon een wereldtitel gekost. En een Olympische finale zeker. Ja. Maar je moet er strategischer gaan vechten. Ja, judo is ook een heel tactisch spel. En als ook met conditie je kan jezelf binnen 1 minuut opblazen. En dan moet je nog 4 minuten. Als je dan niet gewonnen hebt, dan heb je wel een probleem. Ja. En dat kan onwijs tegen de lamp lopen. Dat zijn dingen wat je moet leren. Kijk, sommige tegenstanders voelen de eerste minuut heel erg sterk.
Maar ja, die worden ook minder sterk. Dus dan moet je gewoon wachten. En dan moet je leren in je hoofd om daarmee om te gaan. Maar hoe train je die mentale kracht? Zijn daar bepaalde methodes voor om echt mentaal ook sterker te worden? Nou, wat u net zag, de krachttraining, dat is onwijs zwaar. Dat doen we ook niet zo lang. Dat kunnen we maximaal een week of 4 doen. Dan schakelen we over naar een ander soort systeem. We bouwen op naar dit en dit doen we maximaal een week of 4. Want dit is zo'n aanslag op je lijf en op je mentale vermogen. Dat kan je niet te lang doen. Maar nog even over dat, laten we het onbesuisd noemen. Dat je weet, dat je staat eigenlijk voor en je hoeft eigenlijk niets anders te doen dan de wedstrijd uit te tellen. Je kunt, zei je net, heel goed die klok zien. Dus je weet gewoon misschien nog 30 seconden, 35 seconden. Wat gebeurt er dan in dat hoofd, terwijl je dat weet, dat je toch denkt, ik ga een risico nemen? Nou, het is een soort gevoel. Als je in een flow zit, dan denk je niet meer na. Dan heb je het gevoel van, ik kan alles aan. En dan komt er een soort opening waarvan je denkt, van, ik kan scoren. En dan stap je daar vol in. Ja, en soms is dat dan niet goed. Dan kan je beter je handen ertussen houden en doen een pakking maken. Het pakkingsgevecht, de wedstrijd kapot maken. Dus eigenlijk niet meer willen judo, het een beetje uitzwijnen. Op je knieën, af en toe een halve aanval. Maar in ieder geval niet meer... Niet stoer. Niet meer stoer doen. Nee. Gewoon lekker je handen ertussen en die wedstrijd winnen. Het gaat natuurlijk uiteindelijk maar om één ding. En dat is om die gouden medaille. Ja. Laten we even kijken hoe het eruit ziet als je dus eigenlijk wel goed voor staat. Maar toch doorgaat en dan, verliest. Ja, nou ja, dat is wel stil. Ruime voorsprong voor... Daar heeft hij het door te pakken. Ja! Epon! Wie? Epon, maar wie? Nee, hij gaat naar de Kazak. Man. Henk Grol begrijpt er niets van. Weer schade. Hij verliest. Dit is een Yuko voor de Rus. Schadeworp. Kijk uit, Henk! Hij verliest. Ach, jeetje. Hij verliest. Henk Grol is niet de wereldkampioen van 2009 in Rotterdam. Je kijkt er nog steeds een beetje chagrijnig bij. Ja, maar ik heb natuurlijk heel veel bloed, zweet en tranen in deze sport zitten. En ja, het gaat natuurlijk om die gouden medaille. En die wil heel graag gewoon een keer winnen. En ja, dit zijn alle 3 een EK-finale, een WK-finale en een Spelen halffinale. En ja, het gaat gewoon om de knikkers en die worden daar verdeeld. Ja. Wat zijn nou nog even los van de vorm van... Is er een vorm van de dag eigenlijk? Ja, judo zeker. Ja. Ja, dus maar ik probeer het niveau zo... Ik heb het gevoel dat ik nu echt structureel... verlies ik de laatste paar maanden eigenlijk van niemand meer. En eigenlijk alleen kan ik verliezen door eigen fouten. Ja. En is er nu nog iets wat je nu nog moet doen voordat het augustus is? Of zeg je, als ik gewoon... gezond blijven, geen griep krijgen en dat soort dingen. We gaan natuurlijk het heel erg periodiseren met die krachttraining. We zijn nu bezig met maximaal kracht en nu willen we de maximale kracht vergroten. Vergroten? Ja, dus zeg maar, ik noem maar wat, ik wil bankdrukken, druk nu 150. Want door die conditionele dingen gaat mijn maximale kracht zakken. Omdat als je te veel conditionele dingen doet, dan word je gewoon minder sterk. En dat gaan we nu weer proberen te verhogen naar, ik noem maar wat, 170 kilo. En dan proberen we zo lang mogelijk vast te houden naar wedstrijden. Dat betaalt zich uit. Maar ik wil ook straks voor 2 augustus ook weer heel lang sterk zijn. Dus dat is een soort balans waar je tussenin zit. En in de tussentijd moet je dan ook nog een Europees kampioen worden? Ja, dat is wel de bedoeling. In april is dat? Ja, eind april in Tjalabinsk. Is dat 2 vingers in de neus en dat red je wel of niet? Nou, dat is niet 2 vingers in de neus. Want judo, wat je net al zag, dat is gewoon een vechtsport. En niemand gaat vanzelf liggen. En is het dan, zou je dan nog kunnen zeggen... straks raak ik zo geblesseerd bij zo'n EK dat ik de Olympische Spelen mis. Ik doe het maar niet? Nee. Dat is niet aan de orde? Ik heb al een keer een WK-finale gehad zonder binnenste knieband. Want die scheurde die dag. Dus ik ga sowieso judo in Londen. Dan maar op 1 been, maar ik ga erheen. Dat zijn de Paralympics, die zijn een week later. Gaat niet gebeuren. Lijkt het jou een leuke leven, Maarten? Ja, alles wat ik er nu van hoor lijkt mij gruwelijk. En ik vind ook de inspanningen... Dit is allemaal op de grens van is dat nog sportief? Is dat nog leuk en aardig? Of raak je zo geobsedeerd door die handel in die doos... dat de aardigheid er een beetje afgaat. En dat is de indruk die ik heel vaak van topsport heb. Dat het op de grens van de waanzin begint te raken. Het woord is gevallen, waanzin. Dan is de vraag hoe leuk dat eigenlijk nog is. Want ik hoor ook bij jou een soort fanatisme... wat eigenlijk langzamerhand buiten die sport staat... en alleen maar gericht is op dat winnen. Ja, tuurlijk. En volgens mij, als ik dat zie, die krachttraining... dat kan niet goed voor je wezen. Als ik dat had gedaan, zelfs op jouw leeftijd... had ik hier niet meer gezeten. Maar als ik wil zeggen, topsport is sowieso onsportief. Dus dat maakt niet uit. Dat is wel een hele interessante uitspraak. Topsport is sowieso onsportief. Ja, topsport, zeg ik nu. Dat is iets anders dan gewoon... Nee, topsport. Ik heb het heel goed beluisterd. Topsport is onsportief. Ik vind dat ik veel gezegd een verpletterende uitspraak.